ja. Nou zeg me net, hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik wegblijven? Die kan wel voor mij niet in die bed krijgen. Goed boy in die game en ik doe net, ik zal niet flex boy. En een tik boy, die kan schat haar body in die ronde. Omdat doet bij me nog niet gaat lijn niet van die grond af. Zij moet het verstaan, ze trekt mij mis aan mijn nek. Ze vraagt van mij toe, want toen gaat ze het, ze maar nog niet gek. Ik doe het easy, zij moet er moest krijgen wat ik wees. Als ik besteed van die vlees, ze moet mijn lijnen ook krijgen. Dus zeg me net, hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik wel wegblijven? Hier zie je alle kennis van mij. Maar ik zoek één kan wat ik maar net met dangers kan wijzen. I don't care about the size, put the body met plate. Het zijn vergeet dat hem zei, go zie jij hier naar die verleid. Ze bounce back, na je wit. Of kom een beetje nader, had ze kunnen wist ik. Na ik is maar niet easy. Lijkt ze nog van breaking, stom me niet te beat. Zie dan blij ik zoek mijn hippie of ik blijf nog heel aan. En ik is heel aan, ze zien er nu weer staan. Val al rond van die glaas, die mannen likes paraat. Allemaal likes dance, kunnen ze me ja, ze van naam maak ons geraas. Nou zeg me net, hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit. Hoe kan ik aan mekaar wegblijven? Maar ik wil ik net in die bed krijgen. Hoe heet mijn story net in pijt? Als omdat hij mij aan mekaar niet weggooit.